hoi zitten. Maar één hoi. Oh, dit wordt weer een mooie dag. Dat is mooi waar. Nou, ik zal even naar Rijntje daar. Doei. Was ik alweer naar binnen? Nee toch? Nee. Ik zou Rijntje opzadelen. Maar correct, toen ik Unigong buiten zette, daarvoor, ik zie dat Rijntje een heel soort kont hier heeft. Zie maar. Dus ik dacht, voordat ze haar voeltje krijgt, moet dat natuurlijk wel even netjes. Lekker. Zo. Nou, kom maar. Kom maar. Ik ben heel even op Rijntje zitten. Gewoon even een rondje stappen en zo. Dat ze sowieso nog even in beweging is. Want in één keer helemaal stilzetten, dat is natuurlijk net goed. Dus dan was er nou en dan nog wat zwangerschapsgymnastiek. Nou, zeg ik dat dan. Gewoon even stappen. Doe maar Rijntje. Er loopt een bult modder. Daar. En haast alle hinders vinden dat eng. Doe maar. Goed zo, braaf. Is net eng. Waarom? Goed zo. Braaf. Het is maar modder. Kom. Nou, in één keer heel snel zeker.
Sjors. Ginny. Sally. Sally. Jeannie. Hey Jeannie. En Geertje. En Hester. En lekker ontkoesen. Frida. Hey. Donut. Dan heeft dat koesje gekocht. Lianne. Sjors. Jacobien. En links is Lina. En Mathilde, denk ik. Ja. Rensie Janko. Daarachter Pieter. En Rijsie. Is het Jokte? Die krijgt weer ontwermd. Hé, ken dat? Jildo. Marije. Hey. Sanne. Ik kom net dichterbij. Blijf maar lekker liggen. Dit is Reina. Laske. Nou, Lois krijgt ik lekker te koesen. Johnny. Hey. Dan kan ze weer naar binnen die. Pieter. Rensie Janko. Ja. En nou, met dat kuilen we voor. Marije. Dat is Mathilde. Lianne.
Mathilde. Ik denk dat dat Jilda weer. Lianne. Lina. En Jacobien. En Klaske. En Jillo. Hé. Hij is juist voor het eerst op daar zitten. Hé. Ja. Ga je een keer echt op die rieden. Ja. Lina. Feestje hoorn. Jacobien. Meteen bij Michelle. Ja. Oh. Dus ze ken je het net in het laan. Want komt mest door het laan. Dus daarom even in de bak. Mathilde. En Lina. En het is Jildo. En Klaske. Mathilde. En Lianne. Lina. Hé Lina. Ga maar even rollen. Hé, ga maar rollen. Toch maar net. Klaske. Jacobien. En achter mij gebeurt nou iets. Daar zie ze nou.
Mathilde, Jacobien, Lina, Mildo, Klaske, Lianne, gebeurt er, hè? Lina. Hey Lianne. Hoi. Zal maar een trekker in je stukje laan. Altijd miskwon, nee. Ja. Ja, nou. Juster, hij zei ik voor het eerst op dij zitten. Nee. Ja, zit Piet is maar op dij. Dit is Marije, maar Klaske. En dat is Lianne weer. Nou, ik zal weer even wat wan. Je moet even lekker chillen in de zinnen.